Ik heb nog iets fijns om te weten. Het mooiste Nederlandse woord uit 150 jaar vandalen. Het is gekozen uit de jubileumwoorden. De woorden die voor het eerst voorkwamen of courant werden in een van de jaren tussen 1864 en 2014. Op 5 staat prima, een woord uit 1868. Op 4 selfie. Op 3 bekokstoven. Op 2 staat regelneef, een woord dat in 1977 bedacht werd door Van Kooten en De Bie. En wat er op 1 staat, dat horen we van de Vlaamse hoofdredacteur van Vandalen, onze eigen VRT-taaladviseur Ruud Hendricks. Mag ik het zeggen? Absoluut. De winnaar is geworden bolleboos. En dat vind ik zeer opmerkelijk, want het is ook een van de oudste woorden uit de selectie en dateert uit 1866. En het is een Jiddisch woord. Dat wil zeggen dat het een woord is dat we geleend hebben uit het Hebreeuws. En in die taal betekent het oorspronkelijk Heer des Huizes. Maar tegenwoordig kennen we het bolleboos vooral in de betekenis van uitblinker. En wat ik heel bijzonder vind, het is ook een mooi woord. Het klinkt gewoon mooi. Met die dubbele B, de allitererende B, en dan die mooie O en O van bolleboos.